God wil vergeven. God wil de last die je meedraagt van je schouders afhalen. God wil rust geven en vrede van binnen. God wil kracht geven. God wil een nieuw leven geven. Dat is het koninkrijk van God. En ze zeggen ook tegen elkaar, wat ons nu overkomt is onze eigen schuld. Wij hebben dit verdiend om wat we vroeger hebben gedaan. De broers gaan gebukt onder schuld en schaamte. Maar in het koninkrijk van God mag je vrij zijn. En dat is wat Jozef ze vertelt. Jullie mogen vrij zijn. Jezus zegt, als jij gelooft in mij, dan zul je als het ware in een nieuw leven geboren worden. Een nieuw leven. Vrij van schuld en schaamte. Jezus heeft je bevrijd. Hij heeft je vergeven. Hij geeft je een nieuwe kans. Jezus omarmt je met zijn liefde. Het koninkrijk van God is onder ons. En jouw handen wil God vullen. Net zoals hij de handen van Jozef vulde. Het was God die het graan gaf. Het was God die het herstel gaf. Het was God die de liefde gaf. Het was God die harten verandert. En wij hoeven alleen maar onze handen open te doen en te ontvangen. En weet je, als Jozef na alle onrecht en alle leed en alles wat hij heeft meegemaakt in zijn leven kon ontvangen van God, dan kan jij het ook.